Wij hebben een opdracht gekregen vanuit school om een congres te organiseren. En wij hebben eigenlijk als artco-studenten een beetje de focus gelegd op juist de niet-alledaagse manieren van manipuleren. En we hebben uit heel veel verschillende disciplines mensen gezocht en gevonden die op hun eigen manier met manipulatie bezig zijn. En om te beginnen hebben we hier de beeldzetters die graag komen vertellen over hoe zij manipuleren. Welkom. Ja, goedemiddag. Wij zijn beeldzitters. Dit is Julian en ik ben Vincent. En wij maken belevingen. En dat doen wij vanuit ons atelier in Utrecht en op de locatie waar wij werken. Wij maken belevingen en daarbij maken we gebruik van lichtprojecties, geluiden, soundscapes, theater en dans. En daarmee maken we op een locatie, bijvoorbeeld in de duinen of in een bos of op een festival, proberen wij een wereld te maken waar je in kunt verdwijnen. Ons doel is eigenlijk, wat wij graag willen, is om mensen uit de dagelijkse sleur te halen, om ze mee te nemen en een andere realiteit te laten zien. En om dat te maken, maken we eigenlijk gebruik van de wereld wat daar al is. Dus het ritme, het tempo van een plek, de beelden die we daar ook vinden, bijvoorbeeld de glinstering van het zon in het water, dat bewerken we. Daar voegen we ook weer eventueel dingen aan toe die we bedacht hebben. Dus je weet van een danser die uit de glinstering ontstaat. En dat projecteren we terug op die plek, op die locatie. En daarmee heb je dus die wereld waar je doorheen kunt lopen. Ja, ik denk als we dan aan zo'n project starten of zo, we werken heel vaak echt vanuit de locatie. Dus wat we dan doen, we gaan daar dan heen en dan gaan we ook luisteren. Wat zegt die locatie ons? Wat kunnen wij hiermee? We creëren een sfeer eigenlijk en mensen komen daarin terecht. En we proberen zonder een bordje neer te zetten van je moet stil zijn of je moet hierheen of je moet daarheen. We proberen mensen eigenlijk heel erg vrij te laten om in die wereld die we maken, of die droomwereld of die surrealistische wereld, of hoe je dat wil noemen, om ze daar vrij in rond te laten lopen. Dus mensen maken eigenlijk hun eigen beleving. Ja, samenvattend denk ik dat we eigenlijk het vetste vinden om gewoon op een locatie te werken en daar gebruik maken van dat wat daar al is, iets nieuws te maken wat daar ook kan zijn. Ja, onze droomwereld of zo. Zo, ik ben Patrick Picard. Zoals jullie wellicht horen kom ik niet uit Nederland, maar uit Voilà, meer bepaald inderdaad uit Brussel. Kan iedereen mij goed verstaan? Ja, ik ben Patrick Picard. Ik ben hypnotiseur, ik kom uit België, meer bepaald uit Brussel. Ik ben ingenieur van opleiding, veiligheidskunde en vliegtuigbouwkunde. En door als kind boeken beginnen te lezen rond hypnose, mij daarin verdiept. En nu heb ik ontdekt, ja, dat bestaat dus echt en dat kan. Zo, op het programma staat hypnose. En als het woord hypnose valt er altijd twee soorten reacties. Mensen die zeggen, zoiets engs, en controleverlies en zwarte magie. En anderen die zeggen, cool, ik had het eens willen zien, willen meemaken. Ik denk hypnose wordt dikwijls gezien als mensen controleren, mensen manipuleren. Dus in die zin denk ik dat het thema daar zich ergens wel toe aanleent. Hoewel ik niet manipuleer. Omdat ik natuurlijk met vrijwilligers werk en vraag van kijk, wie wil het eens proeven? En dan kan ik natuurlijk wel dingen laten zien en dan lijkt het wel zo dat ik ze manipuleer. Maar uiteindelijk hebben ze het zelf toegelaten. En zijn het ook oefeningen die niet bezwarend zijn. Dat is wel eigenaardig, hè? En terwijl het gewoon naar je benen weet. Kijk, je benen worden slap. Kijk, je benen worden slap. Kijk, je benen worden slap. Terwijl je naar blijft kijken, worden jouw benen slap. Kijk, je benen worden slap. Eén, twee, los. Je ziet? Je ziet, gefocust, hè? Je ziet, je moet even terug contact maken met de rest van de wereld. Manipulatie, ik denk manipulatie heeft dikwijls een negatieve betekenis, maar uiteindelijk kun je het ook positief bekijken. Marketing is manipulatie, reclame dus, alles van reclame is manipulatie.
ja, een kind iets laten eten dat niet wilt eten. Kom eens, papa eet dat ook, jij gaat dat ook eten. Voilà. Waar je naar hinder gaat, wil je benen slap, dan wil je gewoon in een heerlijke diepe slaap. Probeer het maar tegen te houden. En je valt weer in een diepe slaap. En je kunt niet tegenhouden. En nu ga je naar de grond. De benen worden week. En slaap. En slaap. En diep in de rust. Oké, je voelt je prima. Zo. Kijk, een kind heeft pijn, mama, ik heb mijn pijn gedaan, mama geeft een kusje en de pijn is weg. Dat is eigenlijk de zuiverste hypnose. En hij heeft de gedachtegang of de pijnbeleving gemanipuleerd van dat kind. Kom eens hier. En op zo mama, en ze gaat terug spelen. Het is eigenlijk ook een soort... Dus we doen het eigenlijk elke dag. Voelt je prima. Als ik nu weer wakker maak, ga ze zich afvragen wat ze daar doet. En doe dat wakker. Hé, wat doe je daar? Kijk, Jan, we zitten op een stoel en jij ligt daar weer. Ik heb een vraagje voor jou. Kijk, ik wil graag nog een laatste stunt doen. Zie je daar mijn logo? We gaan zo dadelijk jou als finale met je schouders ook op zo'n steun leggen en met je voeten op de andere en hier als een levendige brug laten hangen. Zie je dat zitten? Nee, echt niet. Ik wil het niet eens proberen. Kijk, ik heb iemand dat straks nog gedaan met iemand. Vandaar. Voilà. Misschien een voorbeeld, misschien dat je dat dan wel durft. Ik weet het niet. Ken je die? Ja, dat ben ik. Oei. En slaap. Ja, daar komt ie. Ik ben een ontwerper en wij werken eigenlijk met dus, maakbare natuur. Wij werken met mycelium, en dat zijn de wortels van de paddenstoel. En daarmee kweken we materiaal. In de slums van Mumbai, Dharavi, van Slumdog Millionaire, misschien wel gezien die film. Daar gewerkt met die locals en daar werden dus alle kunststoffen, die kwamen daar binnen vanuit India, maar zelfs vanuit Europa ook. Dus we verschepen gewoon ladingen plastics naar Azië, om daar te worden verwerkt in dit soort informele fabriekjes. En dat landschap ziet er zo uit. Dat vind ik dan wel mooi. Ik denk van ja, wij doen het iets netter, zoals met het kunstgras. Hè. Dan is het ook eigenlijk hetzelfde landschap, maar dan aangeharkt. Maar eigenlijk was het daar heel erg hetzelfde. Wij werkten toen met 3D-printers. En ik was echt helemaal op mijn gemak, want die geur die uit onze 3D-printer kwam was precies hetzelfde als die plastics die ze daar aan het smelten waren. En aan het verwerken waren. Maar het was ook heel duidelijk van ja, dit kan zo niet verder. Hier moeten we echt iets structureel aan veranderen. Kijken van ja, hoe authentiek is de natuur? Hoe authentiek zijn wij? Kunnen we natuur maken? Door middel van robotica kunnen we daarmee de natuur ook mimiken, oftewel simuleren.
En hoe kunnen we eigenlijk een soort van nieuwe balans creëren? En dat is eigenlijk steeds urgenter geworden in deze tijd, waarmee we dus eigenlijk de balans met de natuur volledig zoeken is. Zoeken we eigenlijk door middel van het implementeren van nieuwe technologie, zoals robotica en biotechnologie, dus het kweken van schimmels en paddenstoelen. Die gebruiken wij als een nieuw materiaal. Ja, nou, we kennen dus allemaal de paddenstoel. Misschien hebben jullie ook wel eens een paddenstoelen sporenprint gemaakt. Kan je ook mooi eens ingebruiken. Chop je het hoedje eraf, leg je op een papiertje of een glasplaat, glas eroverheen. Je wacht een dag en je hebt een hele mooie afdruk van de sporen. Nou, dat is eigenlijk zeg maar de zaadjes, om het even zo te zeggen. Die zijn zo klein, die kan je niet zien. Die vliegen door de lucht, die ademen we nu ook allemaal in. Die zitten ook in deze ruimte overal. Die groeien dus uit met een klein draadje. En dat is het mycelium, een hyfe heet dat. En die hyfe die groeit uit tot het mycelium, wat een netstructuur vormt. En dan, omdat het dus zo verweven is met elkaar, kan je het dus ook gebruiken als een nieuw materiaal. En dan kan je dus gebouwen maken. Het mooie is, het materiaal is heel licht, het is brandwerend, het sluit zichzelf af, het is vochtwerend, het is isolerend. Wat eigenlijk niet meer, zelfs aardbevingwerend, dus je zou er in Groningen ook perfect mee uit de voeten kunnen. Dus wij klonen en manipuleren de natuur. Dus in die zin manipuleren wij het, maar dat betekent dus dat we eigenlijk alleen maar die ene paddenstoel gebruiken die we willen hebben. En dat is gewoon een paddenstoel die de sporen die je hier gewoon in de lucht terug zou kunnen vinden. Dus wat dat betreft gebruiken we zeg maar de kracht van de natuur, de kracht van de ecologie, die we dan inzetten als een nieuwe productiemethode. En daarmee genetisch modificeren we niet. Dus we blijven heel dicht bij de ecologische systemen. En waardoor er eigenlijk niks verandert, maar waardoor je wel een nieuw materiaal creëert wat een vervanger kan zijn voor hout, voor kunststof, voor plastics. En daar we eigenlijk materialen kweekt die compatible zijn met de natuur en ook compost vormen voor de natuur. En ja, eigenlijk volledig dus compatible zijn of eens zijn met de natuur zoals we die wij om ons heen hebben. En wij zijn 5 jaar geleden begonnen met het 3D-printen daarvan. Want wij zochten eigenlijk naar alternatieven voor dus dat plastic. En daarmee kunnen we dus nu eigenlijk elk object 3D-printen en eigenlijk laten vergroeien. Dus in plaats van dat je dus een tafel, eerst een boom zou kweken 50 jaar, dan zou verzagen tot een tafel, kweken we nu direct eigenlijk een product op. Dus we manipuleren heel graag organismen en onze omgeving om te zorgen dat we daarmee ook weer een nieuwe balans creëren. En ik denk dat wij in Nederland dat we daar ook een van de sterkste in zijn. Dus, en ik doe het maar al te graag. De eerste truc die ik leerde, dat was toen ik een jaar of 6, 7 was, denk ik. Ik ging naar de bibliotheek. Ik pakte daar alle goochelboeken mee die er te krijgen waren. Ik heb volgens mij, ik denk niet de helft nog teruggebracht. Die ligt nog allemaal thuis bij mij. Dus sorry daarvoor. Ik heb al die trucs wel geleerd. En eigenlijk zijn dat best wel goede trucs. Alleen een professionele goochelaar, die maakt daar een heel mooi verhaal omheen. Als jij als amateur zo'n truc doet, dan maakt dat vaak niet zoveel indruk. Maar als jij een goed verhaal eromheen verzint, dan maakt dat opeens wel indruk. Op een gegeven moment ga je, als je dan trucjes kent en je hebt je goochelboeken helemaal doorspit, dan ga je daar ook een beetje een eigen invulling aan geven. En ik ga nou een goocheltruc doen, die heb ik gewoon, je kan nu naar de bibliotheek rijden en de boeken die daar nog wel liggen, die ik dan niet thuis heb liggen, daar staat die altijd in. En je zal merken van zulke goocheltrucs, die zijn geweldig. Dat zijn gewoon, je staat gewoon echt perplex. Daar heb ik eigenlijk 2 mensen voor nodig. Even kijken. Ja, mij eventjes helpen? Ja? Wil jij mij heel eventjes helpen? Mijn naam is hoe heet jij? Stefania en Marika. En ik ga een experimentje met jullie doen. Ik ga het gewoon even uitleggen. Als ik hier een rode kaart neerleg, ik leg hier een zwarte kaart neer, dan is het voor mij helemaal niet moeilijk om de volgende kaart te kijken. Rood, hier onder de rode te leggen. Rood, onder de rode, zwart, onder de zwarte,
rood onder rood. Dat is niet zo moeilijk. Alleen jullie moeten dat gaan doen. Alleen, jullie mogen niet kijken. Jullie mogen niet kijken welke kaart het is. Als je denkt dat het een rode kaart is, leg je hem onder de rode. Als je denkt dat het een zwarte kaart is, onder de zwarte. Wat heel belangrijk is, is dat je er echt over nadenkt. Want als je er niet over nadenkt, gaat je geheid fout. Dus je moet er echt gewoon bewust hem onder de rode of bewust onder de zwarte leggen. Ja? Nou, wie begint? Ja? Je pakt dat vast. En als jij voelt dat het een zwarte kaart is, leg je hem onder de zwarte. Als je denkt dat het een rode kaart is, leg je hem onder de rode. Heel goed, heel goed. Het gaat tot nu toe goed, dus... Ga maar lekker door hoor. Kijk, ik hou je... Ja, stop maar eens. Volgens mij gaat het wel voor 90% goed, dus dat zou wel knap zijn. Jij mag het afmaken. Alleen als je denkt dat het een rode kaart is, leg je hem dan hier neer. Als je denkt dat het een zwarte kaart is, leg je hem dan hier neer. Ja? Je moet ook rustig aan, goed nadenken. En deze truc staat dus in echt elk goochelboek wat je gewoon bij elke winkel kan krijgen. En je kan hem gewoon bij iedereen doen. Het is heel makkelijk. Het is echt, ik zal hem jullie ook uitleggen. Degene die hem willen weten, die... Oh, wacht, kijk. Het is een zwarte. Een zwarte. Ga maar even verder. Ga maar verder. Dus hij is heel simpel. Nou, perfect. Nou, hoe mooi het zou het nou zijn als het nou echt zo zou zijn dat jullie gewoon echt netjes gewoon alles netjes gesorteerd neergelegd hebben. Ja, ik vind dat ze wel een applausje verdienen.